Vitesse blijft bestaan. We blikken terug op de Johan Cruijff-wedstrijd en we doen een vroege eredivisievoorspelling. Het is tijd voor een nieuw supporters home. Het is 6 augustus. Ik ben hier weer met de heren Jeff, Camille, Mitchell. Hoe is het, jongens? Oh, lekker. Lekker. Lekker? Goed om te horen. Rustig. Ja, rustig. Zijn we allemaal een beetje bijgekomen na die vorige aflevering? Of, Bedoel je daarmee de voorspellingen? Ja, daar bedoel ik de voorspellingen mee, ja. Maar zijn we gewoon op de bodem gegaan, boys? Zaten er een beetje nat. Maar daar was het weer. Beetje. Ja, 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 zeker, zeker. Maar ik dacht, even kijken hoe het is na vorige week. Maar ja, dat was een kleine verwerking. Goed, voordat die wedstrijd, of was het, ja, voor... Laten we het gewoon eerst over Vitesse hebben. Dag na de opname zou toen eigenlijk die uitslag komen. Er was weer uitstel. Was te verwachten. Sommigen vinden het terecht. Sommigen niet. Maar ik denk dat we allemaal wel gewoon positief kunnen zijn over het feit dat Vitesse blijft bestaan, toch? Het is in de KKD. Dat was al lang wat duidelijk als dat zou gebeuren. Er is geen verdere straf of wat dan ook. Maar Vitesse blijft. Positief. Ja, super blij. Super blij mee, toch? Ja. Vind ik wel. Camille ook. Ja, toch? Hoezo niet? Het is dit. Ja, eerst was je altijd wel kritisch vanwege de behandelingen in vergelijking met andere teams. Ik ben wel blij voor de fans natuurlijk dat de club blijft bestaan. Daar niet van. Maar dat het wanbeleid alsnog wordt beloond. Nee. Voor de fans ben ik natuurlijk wel heel erg blij dat ze deze week naar Telstar mogen. Ja, ik las daar één detailtje in wat ik zelf niet eens wist. Vitesse was nog niet compleet failliet verklaard. En dan waren die andere teams toen die tijd wel. Daar zit wel een verschil in, geloof ik. Zoiets las ik online, maar ik weet ook niet hoe dat precies zit. Het lijkt me ook niet dat met alle financiële problemen die Vitesse had, dat ze er ook niet ver van af zaten. Dus... Nee, maar ze waren nog niet definitief failliet verklaard, want gezien er nog wel geruchten waren van overnames en alles erop en eraan. Maar goed, het is mooi dat het rond is. Heel veel extra meer aandacht hoeven we, denk ik, niet aan te besteden. Gefeliciteerd aan alle Vitesse-fans. Jullie hebben vast goed feest gevierd. En ja, eerste wedstrijd tegen Telstar is voor hun op het programma, geloof ik. Ja. Even kleine voorspelling. Vitesse volgend jaar terug of wat? Nee. Nee, dat denk ik nog niet, man. Want die moeten van ver komen. Ja, ik weet niet eens hoe een selectie precies eruit ziet. Ik hoor dat er een aantal vaste krachten, zoals Rome bijvoorbeeld, zijn gebleven. Maar het zal heel veel Rome jeugd gaat zijn. Hoor ik. Oh, hij gaat... Ja, goed, dat kun je nog wel weg verwachten. Ja, ik zat vandaag een Vitesse-podcast te luisteren. Dat Rome en Tielemans, dat die allebei weggaan. Oh, in verband met ook met financieel neem ik aan, Bleden, of niet? Hm? In verband met financieel, of niet? Nee, ze willen zelf gewoon überhaupt die kaarten. Ja, dat snap ik ook wel. Okay. Enigszins. En ik denk dat het voor Vitesse niet eens verkeerd is om te verkopen in hun situatie. Bouwen op jeugd. Misschien dat ze her en daar misschien een paar hele oud Vitesse-spelers kunnen terughalen die niet echt aan de top meer zitten, maar meer aan het eind van de carrière. Ik durf. Die zijn al echt jong, Rikje. Het is echt een hele jonge selectie. Maar als je kijkt uit wat voor situaties ze komen, mogen ze blij zijn dat ze er überhaupt staan. Ja, dat klopt. Ja. Maar de leeftijden, als je kijkt naar de gemiddelde jongploeg en Vitesse. Vitesse is jonger. Ja, dat is waar. Dat is zeker waar. Dat ze wel rond plek 12 eindigen. Ik verwacht dan in plek 19. Tenzij ze echt goede versterkingen pakken. Maar ik zie geen ervaring in die selectie. Ik zie dat die bepaalde spelers waarvan ik denk, nou, die spikken eraf. Nou, ja, Jan de Recht, dat is wel een leuke speler. Ik denk eerlijk gezegd dat geen één Vitesse supporter dit überhaupt boeit. Ik denk dat dit de eerste wedstrijd is. Als Telstar dan met 10-0 wint, dat ze gewoon de Polonaise lopen daar. Het interesseert zich geen ene reet hoeveel het wordt. Ze kunnen 1-0. Maar hier de doelpunt van Telstar, je ziet het bier door de lucht vliegen. Hou, wat kan je gaan schelen? Ja, ik denk dat je wel een punt hebt. Ja. Niet meer wie boeit het nou, hè? Promoveren gaan ze echt niet direct doen, maar we zijn allemaal blij dat ze er nog zijn. Was gek uit. Ja, weet ik. Goed. Nou, lekker. Ja, kunnen we het even gaan hebben over die mooie Johan Cruijff-wedstrijd. We hebben allemaal zitten kijken. Toen een weekend erna. We hadden een hele slechte indruk naar de voorbereiding van Feyenoord. Om nou te zeggen dat topvoetbal was, nee. Maar ze zijn wel echt een hele onverwachte winnaar.
Wil ik als eerst gewoon. Man, wat een gave wedstrijd, hè? Even eerlijk hoor. Als neutrale voetbal kijken, het was spektakel. Het was wel spektakel. Come on, man. Ze zijn alles in lekker, man. Duels, penalties. Die overigens, ik moet wel zeggen. Jiménez, op het moment dat ik het live zag, dacht ik van. Laat zich vallen. Ik denk, daar trapt hij niet in. Zag ik het weer? Ik denk, ja, is panel. Weet je, het is alle drie in mijn ogen terecht. Al vind ik wel dat Welleroyt er bij die actie van PSV. Hij moest eraf. Ja. Het was de tweede gele kaart, moest er gewoon af. Geen discussie mogen. Had weet je, dus was het misschien ook anders gelopen qua die panels. Maar goed. En over het algemeen, prima wedstrijd, topwedstrijd. Als dit het voorbode is voor nieuw seizoen, nou jongens, echt, dan gaan we de vingers aflebberen met z'n allen. Echt waar. Maar vind ik een ja en nee eigenlijk. Ik bedoel, dit zijn de twee beste teams van Nederland. En als dit nou het topvoetbal van Nederland moet voorstellen met zulke slechte verdediging. Topvoetbal. Je ziet bij PSV... De twee topclubs, laten we het zo zeggen. Laten we even wel zijn als PSV alle verdedigers gewoon weer terug heeft en gewoon... Hè? Ja, PSV die kan met blessures, dat speelt zeker wel een rol. Maar ook de verdediging van Feyenoord was niet je van het. Nee, dat klopt. Maar ik denk dat de grootste vuurpunten toch wel liggen bij PSV. Want je gaat maar niet zeggen dat je met op een kaart het seizoen ingaat als basis. Nee, maar dat is denk ik ook niet hun plan. Oh, vertel. Wil je wat kwijt? Wat heet te vertellen over op een kaart, jongen? Ik heb het gevoel dat er een klein pleintje zit. Ja. Nee, sorry, maar ik keek naar die wedstrijd en ik probeer hem neutraal te kijken. Maar die uppercut is toch echt een van de slechtste fullbacks die ik ooit heb gezien van mijn leven. Sorry. Ik wil de kwaliteit in proberen te vinden voor PSV, maar nee. Nee. Nou, ik heb het idee dat die linksbackje niet helemaal ligt, of wel? Man, die was dramatisch. Die was dramatisch. Ik was het deze keer niet. We zijn hem aan het overgooien zo, hè? Ja, joh. Nee. Ga lekker. Oh. Nee, als ik er dan toch weer wat over moet zeggen. De verdedigend, ik heb nog nooit zo'n slechte wedstrijdsverdedigend gezien. Zeg. Ongekend. Dat was dramatisch. Ik heb nog ergens een 3-4 in mijn hoofd, voordat ik echt dacht van... Dat ik hem gewoon bijna mijn telefoon weer weg wil leggen. De highlights, want echt... Ja. Oef. Ja, je hebt alleen highlights best, gezien. Ja, aanvallend was het gewoon... Ik ga geen Johan Cruijffschaal kijken mijn weekend. Hey, joh. Vriend, het is tussen de twee Nederlanden, ouwe. Het is een seizoensopener, gast. Ja. Glorified friendly, gast. Jeff, dan moet ik wel even zeggen, dit is de eerste Johan Cruijffschaal die ik heb gekeken sinds misschien 2016, dus. Nou, bij deze einde aflevering, komen we. Nee, ik kan me wel een hele mooie redding van die keeper van PSV herinneren, net voor ja, Benitez. Zo! Ja, ik weet wel wat je bedoelt. Ja. Die was belangrijk. Ongekend. Ja, dat was een goede redding. Dat is een hele mooie redding, maar dat was echt wel het hoogtepunt van de redding, wel, zeg maar. Wat ze bij die penalty vond ik ook niet meer zo, nee. Goeiedag. Nee, dat nee. Nee. Ja, wel een Reuter, die was sterk. Goeie reflex. Zo. Die kreeg ook van tevoren tips van Bijlo. En Bijlo, moet ik zeggen, die heeft zich positief ingesteld. Ook al is hij nu afgezakt naar tweede doelman. Hij was er wel voor zijn teammaat. Hij gaf die instructies, hij gaf tips voor de penalties. Oh. Hij zag er niet vrolijk uit, hoor. Nee, tuurlijk niet. Maar hij heeft zich gewoon verder wel gedragen. Hij heeft wel gewoon een soort van bijdrage nog proberen te leveren door middel een beetje... Het kan ook zijn dat hij daar opdracht toe heeft gekregen en dus krijgt hij sancties. Je weet niet. Ja, of hij heeft minder salaris ontvangen. Hij heeft zijn vrouw op de nek zitten. Kan ook. Ja, weet je. Ik probeer het een positief insteekje te geven, aangezien we eigenlijk de vorige keer al zeiden dat Feyenoord moest doorselecteren. Zijn ze dus eigenlijk ook wel een beetje aan het doen als je deze keuze zo ziet? Wel een Reuter op 1. Terecht. En zou dat zo blijven na deze wedstrijd? Ondanks de... Ja. Ja. Ik vond wel een Reuter niet verkeerd keeper. Nee. Dat, ja, zo'n wedstrijd kan je een keeper nooit benadelen. Kijk, tuurlijk, als hij echt een grote fout maakt, dan kan je het natuurlijk wel op benadelen. Maar het was gewoon defensief, was het echt... Want die Janker, daar kan je nooit een keeper op beoordelen. Die moet je altijd beoordelen op gewoon een normale wedstrijd. Kijk, als het nou 4-0 was geweest, dan had je nog kunnen zeggen... Oké, misschien gaat daar iets... Er zaten twee blunders bij. Weet je, dan ben je klaar. Weet je, dan ben je gewoon klaar. Precies. Ah, nee, man. Ik ben het niet eens, Mitch. Ja, PSV begon beide helften wel sterk. Uiteindelijk dus penalties.
krakertje. Spanning en sensatie. Nou, als dit de nogmaals, als dit de voorbode is, aanvallend. Even voor de duidelijkheid. Nou, oh, daar gaan wij leuk seizoen tegemoet, boys. Dat wel, want Jiménez speelde heel goed. Ik vond Ueda vond ik ook heel goed spelen bij Feyenoord. En ik vond invallend, vond ik... vond ik echt heel goed spelen. Hoe heet die? Milambo? Wie scoorde die 3-4 van Feyenoord? Milambo. Even kijken, hè. Voor mij Milambo, zoiets. Toch ook een leuk spelertje, hoor. Ik wil de selectie van Feyenoord als Ajax niet in mijn hoofd hebben zitten. Zou ik eigenlijk wel iets beter moeten voorbereiden. Maar goed, dat is een persoonlijke voorkeur. Ja, dit is onze host, dames en heren, voor de duidelijkheid. Onze host. Rick, ik hoor nu namen voorbij komen, ik heb nog nooit gehoord. Hoor. Dus maakt niet uit, maakt niet uit. Nou, maar dat heb ik met FC Jungle Book ook niet. Daar lopen Baloo en Mowgli ook. Ja, daar hebben wij het niet wekelijks over. Dat is verschil. Ja, nee, dat is zit ook met... nou, volgende week, dames en heren. Speciaal voor jou, een speciale week, editie. Even kijken, volgende week, volgens mij mogen we dan weer. Even kijken. Oh nee. Ja, ik ga hem er even bij pakken. Volgens mij mogen we volgende week. Oh nee, over 3 dagen zelfs. Oh my god. Over 3 dagen mogen we aan de bak. Nou, dat is heel mooi. Wie weet gaan we het daar volgende week een beetje over hebben. In de rust mag ik hopen. Ja, al Mitch een momentje te geven over zijn wedstrijden. Heel misschien een kleine kans. Maar, ja, wie weet lang. Kracht hem klein, maar hey, we gaan zien wat we... Ach joh. Wil ik volgende week even weten of ze gewonnen of verloren, weet je? Doen we dat. Ja. Goed. Ik had het al voorspeld. Hadden jullie de uitspraken van Peter Bos trouwens gehoord na de wedstrijd? Hij vond echt dat hij had moeten winnen. PSV heeft een betere selectie. Althans, ik las kopjes dat hij dat gezegd zou moeten hebben. Ik heb niks gekeken, dus daarna... Het was de laatste fluitsignaal, het was klik. De interviews... Interviews heb ik ook niet per se gekeken, hoor, maar ik zag het voorbij komen op Twitter. Meerdere kopjes. Feyenoord-fans vonden het geen nette uitspraak, bijvoorbeeld. Als hij dat gezegd heeft, is dat terecht? Om zoiets zo strak te zeggen, van ja, wij hadden eigenlijk moeten winnen op basis van de selecties. We hebben de betere spelers. Dat maakt niks uit. Ik vind het op zich wel redelijk. Kijk, op basis van selectie had PSV natuurlijk... moeten winnen. We hebben vorige week ook gezegd. Ja, dat is zo. Maar omdat zo in de pers... Indirect hebben wij ook gezegd. Ik bedoel, kijk naar onze uitslagen. 4-0, 3-1. Dat is een beetje denigrerend vind ik het nog wel. Nadat je gewoon zelf hebt verloren. Ja, klopt. Maar heeft hij ongelijk? Ik denk het niet. Niet per se. Nee. In mijn ogen niet, hoor. Sorry, man. In mijn voorspelling is PSV de gedoodverfde favoriet, hoor. Zijn die helemaal compleet? Ja, vriend. Petertje, die kun je moeilijk tegenspreken hierin, toch? En dan verliest hij van debutant Priske, die dus meteen zijn eerste prijs heeft binnengesleept als hoofdcoach. Mooi, van hè? Mooi van hem. Ja. Je zag ook die euforie bij die man, joh. Dat was echt... Nou, dat vond ik leuk om te zien, eerlijk. Ja, vond ik leuk. Online hadden Feyenoord-fans het niet eens verwacht te gaan winnen, dus het is ook hartstikke mooi voor ze. Ja, maar joh. Mag ik dan even een stelling plaatsen voor jullie? Even snel eens door. Oeh, leuk. Wordt dit de enige prijs die Priske gaat pakken bij Feyenoord? In zo totaal? Ik durf te zeggen dat het de enige prijs wordt van Priske. Misschien dat hij hem nog zoiets gewoon nog een keer kan winnen. Of gewoon een beker of zo. Ik zie hem niet per se de Eredivisie winnen 1-2-3 met hoe PSV ervoor staat. Maar een bekertje en dan nog zo'n schaaltje eventueel. Beker is ander voetbal, boys. Is heel ander voetbal. Dat is ook wel zo. Maar ik acht Feyenoord en Priske niet kansloos voor zo'n prijs. Eredivisie, gedoodverfde favoriete speler. Johan Cruijffschaal is natuurlijk gewoon één wedstrijd. Die moet je winnen en dan heb je hem natuurlijk, in principe. Maar ik zou nou niet als superfavoriet neerzetten voor een prijs verder dit seizoen. Nee. Ja. Goed gezegd. Ja. Nou, gaan wij gewoon door naar het volgende onderwerpje. Volgende voorspellingen, aangezien wij zo succesvol in zijn geweest. Want niks goed voor de Johan Cruijff. Niemand had het goed. Gaan we naar een hele, hele vroege voorspelling voor de Eredivisie. En dit kan je wel echt vroeg noemen, want er kan nog van alles gebeuren op transfers. Dus dit is wel echt een hele vroege. Mag ik daar even binnen? Misschien is het wel leuk om... kijk, we doen nu een voorspelling uiteraard. Ja. Maar misschien is het leuk als de transferperiode voorbij is. Dat we nog mogen... Oh, dan kunnen we zeker wel op terugblikken. Wijzigen, we gaan je heen, misschien denk ik. Misschien eventueel nog even... Weet je,
Je weet nooit hoe Ajax, Feyenoord, PSV er over 4 weken uitzien. Hoe Groningen erover vindt. Nou, Groningen komt niet heel veel meer bij, geloof ik. Maar je weet het nooit, hè, hoe het over 4 weken eruit ziet. Dat weet je nooit met die gekke transferperiode, weet je wel. Ja, maar dat is ook de charme van het voetbal. Moet een beetje onvoorspelbaar zijn. Voorspellen is meer gokken en terugblikken op vorig seizoen dan... Tuurlijk. Nou ja, gokken nummer 1. Hè? Dat is wel duidelijk, toch? Ik ben al een sponsor voor de club. Ik ja, ja, toch. Volgens mij staat het bij ons allemaal hetzelfde. Ja, natuurlijk. Nou, als je een beetje verstandig wil, neem ik aan. Hoeveel clubs hebben nu Bad City als sponsor? 9? 10 clubs? Jezus, man. Ja. Ja, het gaat maar door. Maar goed, gewoon even door naar die tussenstanden. Ik begin eventjes bij Mitch. Ik heb jou bovenaan staan. We gaan niet elk team 1 voor 1 een beetje in detail bespreken. Maar bij jou viel me ook al op. Je hebt meteen iets anders bij je top eigenlijk. En dat is Twente op plek 2. In vergelijking met de rest, wat sowieso PSV en Feyenoord. PSV 1, Feyenoord 2. Heb jij Twente op 2? Is dat gewoon een wildcard? Of denk je echt dat ze... Ik heb het vorige week ook gezegd. Ik denk niet dat Feyenoord goed genoeg seizoen gaat draaien. Of in ieder geval de eerste seizoen zelf goed genoeg gaat draaien om tweede te worden, denk ik. Ook niet na het zien van deze wedstrijd tegen PSV. Na alle respect, dat was nog steeds geen goede wedstrijd. Want je krijgt nog steeds 4 tegen. Maar... Het kan toch heel leuk dat je daar de 4 in kan schieten. Maar als je iedere wedstrijd ook weer 4 tegen krijgt, ja, dan kom je geen top 5. Dus. Ja, maar in de Eredivisie spelen niet eten tegen een aanval dat PSV heeft. En die zijn gewoon zwaar beladen daarvoor. Heel leuk. Ook het was aanval PSV, ja. En aanval als Ajax komt daar ook doorheen. En dat is ook niet je best. Die trouwen deed ook niet mee, hè, bij Feyenoord. Ik weet niet überhaupt, want ik begreep laatst, ik weet niet of dat zo is, maar dat die man ook weg is bij Feyenoord. Of is hij er nog, trouwens? Die verdediger, die kale. Ja, Is hij er nog? Bleders van de week. Wouter zat niet bij de selectie. Waarom niet? Dan zullen we misschien dingen achter de schermen spelen. Slime dood. Wel, dus, nou, tot. Nou ja, goed, weet je, dus die kun je ook nog, jouw keuze, vriend. Ja, als Hansko weggaat, die nog wel op punt van vertrekken schijnt te staan. Die wil graag naar Atletico, maar Atletico voldoet niet aan de vraagprijs. Dan is er nog meer werk aan de winkel achterin voor Feyenoord. Dus dat is wel een dingetje om mee te nemen. Ja, zeker waar. Verder ben ik de enige met een Ajax-brilletje op die Ajax op plek 3 heeft gezet. Jullie hebben het allemaal op plek 4. En dat doet mij pijn. Schatten jullie allemaal Ajax echt kansloos voor de top 3? Ja. Ik ga heel eerlijk zijn, ik wou ze 5 zetten. Kansloos misschien niet. Ik heb echt geen gevoel met dit Ajax. Ook niet met Farioli. Ik prijs hem wel dat hij... meer emotie en meer pit heeft toegevoegd. Maar ik weet niet of de kwaliteit van deze selectie goed genoeg is. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb een buurman die is volop Ajax-ziet. Die liep hier dus voorbij met zijn kleine schattig hondje. Ik denk, weet je wat, ik vraag het hem. Wij liepen voorbij, ik denk, oh, ik stond er even. Nou, prima, weet je. Dus ik vroeg hem, Carlootje, groot vriend, zo heet hij. Wat gaat, nou, in dit geval Ajax doen? ZF, zet ze maar op 4 of 5. Dus, Carlo, bij deze, ik heb het gedaan. Ik heb naar je geluisterd. Ik heb ze op 4 gezet. Plekje 4. Nog enigszins positief voor jullie, hè? Enigszins. Ja, 4 of 5. Ja, weet je? Beetje Rikse cultuur blijven. Dus, nou, weet je? Dus het is haalbaar in mijn ogen. Het max haalbare. Ja, ik hoop gewoon op een plek 3. En ik hoop dat Farioli dusdanig zijn stempel erop kan drukken dat gaat lukken. Maar ja, ook daar is werk aan de winkel. En dat wordt nog wel een beetje beperkt door het budget. Kan ik niet anders zeggen. Maar jijzelf, wat is jouw gevoel dit seizoen? Voor Ajax puur voor jouzelf. Gewoon voor Ajax. Voor Ajax, ja, het wordt herbouwen als het ware. Het wordt wachten wat er nog uitgaat en wachten wat erin komt. Jullie zeiden, we hebben hier geen bevestigingen gedaan vorige week, maar jullie kwamen wel van Weghorst naar Turkije. Ik las vandaag weer een artikel van een Turkse journalist die schijnt gezegd hebben voor Weghorst is er maar 1 club en die wil naar Ajax. Dus
Het is nog niet definitief dat hij naar Turkije gaat. Er zijn nog allerlei deurtjes open. En stel, hij was toch wel... Hij was rond, toch? Nou, ik heb ook nog geen bevestiging gezien ergens van de transfer. Dus hij zal wat dat betreft nu nog officieel bij Burnley dan nog steeds zitten. Maar dat alleen ga je toch ook niet... Direct, nee, daarom is het gewoon... Door de zware seizoen heen slaan. Echt ook een hele vroege voorspellende gok, letterlijk eigenlijk. Ik kan niet anders omschrijven. Dit is een gok en hopen dat er wat uitgaat en inkomt met de transferperiode nog. Kijken wat dat gaat zijn. Ik bedoel, we zitten ook op Rugani te aasen, verdediger van Juve. Rugani? Ook te... Ja, Rugani. Ja, blijkbaar. Ik had iets gelezen dat daar de deal al mee rond is, maar dat ze eerst Soutalo en Medic willen verkopen of zo. Ja, inderdaad. Hm. Er moet gewoon eerst weg. Ze hebben al wel contact gehad met clubs en contact gehad met spelers. Maar er moet gewoon eerst verkocht worden. En als dat lukt, wie weet openen er dan meer deurtjes. Ook voor resultaten. Maar gaat een Wout Weghorst, dat is nu eigenlijk de volgende vraag die ik aan je wil stellen. Denk jij dat een Wout Weghorst zo lang gaat lopen wachten? Want Ajax moet eerst verkopen, dat heeft die Alex Kroes al duidelijk gezegd. Er moet eerst heel wat uit. Voordat Woutje erin kan komen. En denk jij dat Woutje zo lang op dat bankje daar gaat zitten in Burnley? Nou ja, hij wacht al best een tijdje. Hij heeft al offers gehad, dus... Voorbereiding is al weg, hè? Hij heeft tot dusver wel geduld getoond. En als dat interview waar is van die Turkse journalist... Dus ja... Je wil voetballen, toch? Ja, maar heel eerlijk, dan komt hij bij Ajax. Staat die tweede viool achter Robbie. Ja, ik, wat dat betreft, van dat standpunt snap ik de keuze ook niet helemaal. Je zou denken, hij wil spelen. En dan zijn er genoeg andere kapers, denk ik, nog op de kust. Want hij heeft prima EK gespeeld op zich, voor zijn doen. Ik denk dat hij wel denkt dat hij Bobby eruit kan voeren dan. Komt hij van een koude kermis thuis? Anders gaat hij echt niet waar. Ik zit te wachten voor zijn plezier, hè? Ja, of dat hij denkt dat misschien Bobby nog weggaat. Zou kunnen. Maar het staat ook leuk op zijn cv aan het einde van zijn carrière. Ja, leuk. Seizoenbank gezeten bij Ajax. Op het einde, top. Ja. Top, ja. Het is nou niet dat je gegarandeerd de Eredivisie gaat winnen met dit Ajax. Dus het is ook niet dat hij daarvoor per se komt. Nee. Daar kan ik ook eerlijk in zijn. Ja, nee, dus... hè? Als je een Eredivisie met PSV op het cv staat, dan heb je 5 wedstrijden volledig gevoetbald, ja. Daar kijkt niemand naar. Prijs met PSV. Nee, dat doen. Ja, ja ik ben benieuwd. Nou, Chelsea gaat die speler van Genk halen met 1 potje gespeeld, 20 miljoen. Ja, die gaat Wout Weghorst halen. Chelsea, voor 20 miljoen. niet meer hoor, niet meer. Juist, Chelsea. Ja, spits nummer 28. Hops. Dat is echt goed bier wat ze daar verkopen in Almere. Hè? Ja. God, non, nee, ja, het is mij wel meer dan alleen bier, hoor. Want ze gaat ietsje bijlopen. Stel, hij zou komen, ben ik van mening. Ja. Tering, hij vlamt er ook nog even eentje daar naartoe. Dit is het supporterzelf, dames en heren. Ja, ja. Lekker, man. Ik zet mezelf ook zo neer als ik heerlijk, zo heerlijk, man. Hè. Echt, nog een snorretje en grijs haar en het is klaar, hè? Ja, maar heerlijk. Je zet je zo neer. Nee, je bent gewoon. Ja, dat klopt. Het is 30 junior, hè, Ida? Holy moly. Lekker. Nou, beetje kritiek is altijd oké. Okay. Dat is altijd leuk, man. Ja, joh. Nee, maar een korreltje zout. Maar om op puntje weg te blijven. Stel, hij zou komen. Hij brengt wel mentaliteit en gif in het team. Dat wel. En dat ontbreekt. Dat ontbreekt. Nee, twijfel. Ik zie jou twijfelend kijken, maar dan kan je niet eens ontkennen bij Oranje dat hij dat brengt wanneer hij op dat veld stapt. Dus dat brengt hij zeker wel. En hij is iemand die op dat veld stormt. Wat dat betreft kan je hem ook niet 90 minuten lang in zo'n rol gebruiken. Dan is hij op naar 60, dat denk ik wel. Dus Super Sub is gewoon de perfecte rol voor hem. Maar dat vindt hij zelf niet zo leuk, denk ik. Maar het is wel de perfecte rol. Ja, nee, maar je zegt wel dat zal hij zelf niet zo, maar... Come on, ik bedoel een Wout Weghorst in de basis. Ja, weet je, leuk, maar kom op, hij weet toch ook dat hij misschien op zijn allerbest is gewoon, weet je, een minuutje of, nou wat is het, 60. Je staat 1-2 achter, weet je, gaat ballen pompen. Ja, weet je, dat is zijn ding toch? Ja, dat weet hij zelf toch ook. Ja, daarom, dat weet hij zelf toch ook. Heeft hij dat ook wel door, ja. Ja, maar dat is genoeg over Ajax, het is geen Ajax-show hier. Dus, we hebben een voorspelling, hè?
Oops. Ja, dat is zeker waar. Dat is zeker waar. Nou, mijn top 3 was dus met Ajax op 3, jullie hebben hem op 4. Ja, dus ik zelf te kijken, in hoever willen we dit echt gaan opnoemen? Gaan we ook... Degradanten? Ja, ik pak even de top 3, de play-offs, Europees voetbal en degradatie natuurlijk. Hè? Ik zie in ieder geval, als ik snel even kijk voor degradatie, hebben we allemaal NAC op P18. Allemaal. Ja, sorry, ja. Sorry man. Nee, ik heb een 0,0 vertrouwen in Skill Ilgan, sorry. Nee. Ik, van wat ik heb gehoord, is NAC inderdaad gewoon niet de sterkste ploeg. Nee, maar die zijn binnengekomen, met alle respect. Leuk. Ten eerste, ik was ook, weet je wel, ik was ook voor NAC. Ik vind het heel leuk dat ze terug zijn, hartstikke leuk. Maar laten we even duidelijk zijn, nummer 7 KKD afgelopen seizoen, hè? Ja. Come on, weet je. Ja, wat wil je dan op 18 zetten? Ja, weet je, ik wil inderdaad ook gewoon zo'n promotie. Dat klinkt als meer geluk als wijsheid, zeg maar. Zo, ja, zo klinkt het een beetje. Ik ken ook een ander gek clubje dat ook niet... dat ook door de play-offs de Eredivisie kwam. En er nog steeds in staat. Hij is wel toevallig. Hallo! Hi! Zijn wij! Ik kwam ook niet van heel best aangewaggeld. Ja, goed. Weet je, maar wij waren wel derde geworden. Dat wel. Die gun je nog een jaar en daarna gewoon. Weet je? Ja, maar, kijk, weet je wat het is? Hè? Ik denk dat er vrij wel niemand is die NAC niet laten zetten. Ik dacht, zou ik ze nog één laatste zetten voor? Dan doe ik het net iets anders. Maar ik dacht, nee, dat kan echt niet. Oké, allemaal in ieder geval unaniem NAC eruit. Als jullie nou gewoon je logo weer terug veranderen, dan support ik je. Gaan we weer naar een logo. Even, mochten de beleidsbepalers van NAC toevallig dit even onder de neus krijgen. Maar even serieus, gast. Ga even weer terug naar een oude logo, houden. Come on. We hebben hier toevallig even in dit gesprek staan ook. Maar dan even wachten, hè. Dan heb je zo'n prachtig logo. En dan ga je terug naar een logo van 1912. Nou, come on, man. Even ja, weer om de tafel. Het voetballogo's tegenwoordig kun je zeggen wanneer er een logo wordt gemaakt. Iedere club lijkt te denken, less is more. Maar dat geldt niet voor die voetballogo's. Nee, nee. Gewoon terug naar het logo van 1970. Jezus. Nee, niet 1970. Maat, we gaan niet zo ver terug. Dat gaan we niet terug doen. We gaan niet terug toen naar de Almere. Toen waren we niet geboren. Dat hebben ze al gedaan. Ja, maar ik ga dat niet in beeld brengen. We zijn nog steeds gewoon bezig over die standen. Niet over logo's. Terug naar onze tussenstanden. Maar ja, zo editwerk. Niet doen. André ja, direct tegen de rand. Zeggen dus allemaal NAC. Maar André direct tegen de rand. Ik zie 2 keer Willem 2. Ik zie 1 keer RKC. En 1 keer Almere. Ja, je weet wie Almere op 17 heeft gezet. Oh, zo. Ja, plek 17. Ah, mis, dat doe je toch niet. Ongelooflijk. Ja, sorry. Nee. Ik heb inderdaad Almere op 17 gezet. En ik denk, weet je, natuurlijk schat leuk, jij, hè? Hartstikke leuk. Schat je de kansen echt zo laag, want ze hebben het goed gedaan vorig seizoen. Zelf goed gedaan, zeker. Maar ik moet wel zeggen... Almere heb ik ook, nou zei ik ook vorige keer, ik heb er helemaal niks van gezien. Dus dit is een soort van, inderdaad, dit. Maar goed, ik schat Almere gewoon dit jaar niet, ja, weet je, het is op niks gebaseerd, maar ik schat ze niet zo hoor. Nee, oké, want dan ga ik naar Camille. Jij hebt Almere 16, niet heel veel hoger. Ja. Wat dat betreft kunnen we denk ik zeggen dat Camille degene is die zonder clubbril even deze stand heeft voorspeld. Ik kom zo dadelijk naar jouw Groningen voorspelling, maar terug naar Camille. Erg laag in vergelijking met vorig seizoen, eigenlijk. Mede door het vertrek van Pastoor, denk ik. Ook door het vertrek van de spelers die we vorig seizoen hadden, die er sterk waren. Denk aan een Kathleen, denk aan een Koopmeiners. En ik weet nou niet bepaald of de stap naar Maduro, of dat nou echt perfect gaat uitpakken zoals we voor ogen hebben. Ook een compleet ander systeem, nu iets van 4-2-4 spelen we, dacht ik dat Maduro had gezegd. Oh jee. Ja, ik weet het niet zo, want we hadden het de hele tijd moeten hebben van onze defensie en het middenveld, want dat was constant sterk. En dan gaan we nu over naar 2 mensen op centraal. Ja, ik weet niet of je een heel seizoen wil spelen met alleen Steijen en Jochem als je 2 middenvelders. Is het wel verstandig voor Maduro nu in te springen als coach? Want Pastoor heeft natuurlijk wel echt overgepresteerd met Almere eigenlijk. Die heeft er meer uitgehaald als wat mensen voortijdig hadden gedacht dat erin zat. En dan liggen de verwachtingen nu qua, misschien niet eens van de fans van Almere zelf, maar van de buitenwereld best wel hoog misschien voor Almere.
als ik een beetje ga rondkijken naar andere opties, denk ik dat het wel de beste voor hem was. Maar ja. als hij gewoon plek had... Je gaat het nooit evenaren. Nee, hij gaat het niet evenaren. Ik wil zelf ook heel graag zeggen, we spelen onszelf veilig via de reguliere competitie. Maar ik wil ergens niet zo onrealistisch zijn. Het kan, maar het kan ook niet. Het is heel erg koffiedik kijken. Je had sowieso de... Want ik vroeg jou van de week nog van... Goh, moesten we dit inleveren. Maar ik vroeg toch expres ook aan Bleef van... Almere de voorbereiding. Hoe weet je wel, maar dat wist je ook niet. Nee, want er zijn amper van de wedstrijden die waren gelivestreamd. Er waren een aantal wedstrijden die waren achter gesloten deuren. En de wedstrijden die wel werden uitgezonden... Ik kon niet kijken, want ik was aan het werk. En de herhalingen daarvan, die waren nergens te zien. Ik heb één wedstrijd in Turkije hebben kunnen kijken en that's it. En maar die wedstrijd in Turkije, dat was redelijk slecht. Vertel. Het was oké. Okay. Het was niet echt iets speciaals of zo. Ik zou niet zeggen dat wij er bovenuit sprongen of die Turkse club er echt voor onderdeed. We hadden wel gewonnen, daar niet van, maar... Ja, het is niet echt... Het was voor mij was het een momentopname. Ik kon er verder niks mee. Als ik de rest van de voorbereiding had gezien, dan had ik een betere mening. Maar ik kan er niks op zeggen. Ja, oké. Okay. Nou ja, goed. Meer daarom heb ik al meer op 7-4 gezet, ja. Ja. Het is een blinde gok. Ja. Ik hoop dat we erin blijven, uiteraard. Zou wel mooi zijn. Voor jou wel, uiteraard. Zeker. Hoop ik voor jou ook. Ja, maar dan kunnen we het derde seizoen uiteindelijk misschien wel het stadion uitbreiden. Als de gemeente een keer meewerkt met die vergunningen. Hè? Gemeente Almere? Hè? Dan ga je op de weg gaan mee. Of? Sorry, kleine frustratie. Ik was eigenlijk uit de schoenendoos weg. Ah, ik gun Almere het voordeel van de twijfel. In mijn voorspelling. Ik heb ze op 14, ik heb op plek 17 ik Willem 2 en op 16 ik PEC. Ah, dat is wel Ja, dat klopt. Kijk. Ja. Ja, je hebt ook Ajax op 3, dus dat zegt ook alweer nog, denk ik. Hé, hey, god. Moet dan nou. Ik mag hem wel, hè. Lekker, man. Ik val hem best wel eerder. Zullen we de host niet te veel flamen? Zullen we die onderling al... Ik zal mijn best doen. Nee, ik kan best wat hebben. Dat is voordeel van geen club in een Nederlands supportje. Ja. Ze hebben elk nadeel zijn voordeel, I guess. Ook nadeel is toch? Maar, goed, iemand die nog wel met het brilletje ook op heeft voorspeld. Komen we weer aan bij Jeff. Plek 10. Een brilletje? Plek 10, Groningen, is dat niet heel hoog? Ik moet zeggen, ik moet zeggen, tuurlijk, we zijn nog helemaal in de euforie van, we zijn terug, Polonaise, bier kan niet op, weet je. Hartstikke mooi. Ik moet zeggen, ik kijk al vanaf, wat is het, 2003, volgcaps Groningen. Ik moet zeggen, vanaf afgelopen jaar, ik zit er compleet in. Ik heb elke voorbereidingswedstrijd heb ik gezien. Ook live. Ik ben er zelf bij geweest. De laatste oefenwedstrijd tegen Heracles ben ik zelf in het stadion geweest. Die wou ik echt even expres zien. Ik denk, nou weet je wel, Heracles, Eredivisie, Groningen, hoe ver zijn we? Nou, sorry, maar wij waren echt, met alle respect, smiddags hebben wij een wedstrijd gespeeld. Dat was de reserves van Groningen, ook tegen de reserves van Heracles. Hebben we overduidelijk gewonnen met 4-1. 3 doelpunten van Oosting. Nou, van die Oosting verwacht ik dit seizoen echt mega veel. Die oudspeler van Willem II. Is echt goed. Van Bergen jaagt echt fantastisch af. Daar verwacht ik ook heel veel van. Romano Postma gaat het dit seizoen ook doen voor Groningen. En let op de man die ik... ik heb momenteel achter op mijn rug. Luciano Valente, let op. Ik noteer die naam, echt serieus. Na het seizoen is hij weg, sowieso. Die gaat echt top doen. En ik denk echt... Nou, ik heb gewoon in de avondwedstrijd waar ik zelf bij ben geweest... 2-0 gewonnen. Overduidelijk, we waren herenmeester over Heracles. Belachelijk slecht niveau. Dat was echt... Daar ben ik echt wel heel eerlijk gezegd... Echt van geschrokken. Van het niveau van Heracles. Dat was echt... ik hoop voor de mensen in Almelo... dat daar nog wat bij komt. Want echt, ik heb Heracles ook... Waar heb ik ze neergezet? Nou, ik kan je zeggen, ik heb collega's uit 13. Almelo, die denken allemaal dat Heracles gaat degraderen. Dus dat, Nou, heel eerlijk gezegd, die dat, kan ik, dat kan zeggen ik nou, stel als Almelo's dit zo blijft, zelf. Ja. Dus die als hebben Heracles zelf blijft, niet zo hoog zitten. Ja. Ja, ik zit niet heel ver onder jou. Ik heb Groningen op 11 staan, dat vond ik nog aan de hoge kant eigenlijk. Maar hij dacht,
Zou mooi zijn als het lukt, want Groningen was vroeger best wel een stabiele middenmotor, gewoon in de Eredivisie en zo zie ik ze het liefst. Standaard play-offs voor Europa. Standaard play-offs Europees voetbal. En zij maar, nee, ik verwacht dit jaar sowieso. Weet je, we moeten sowieso. Ik ga alle Groningen sports ook even zeggen, jongens, hou die voorspelling even laag, want ik hoor ook alweer omheen. We gaan weer Europa in, we gaan Europa in. Nee, dat gaan we dus net totaal niet behouden. We kunnen ook, weet je, het feestje was leuk, hartstikke top. Maar dronken zijn we niet meer. Gaan we niet meer doen. We gaan even, huppakee, even met de kontjes omlaag. Gaan we niet doen. We zetten het gewoon even lekker 10 tot en met 13. Is prima, toch? Ik heb natuurlijk, ik kijk ook met een groen-witte bril, maar 10e plek is niet onmogelijk. Dus een laag pitje is voor jou 10 tot 13. Nou, anders nee, onder 13 is gewoon slecht seizoen. Kampioen is daar niet mee eens, volgens mij. Ja, nou, eigenlijk wel. Ik vind 10 tot 13 is prima. Is prima. Ik gun het Groningen, want ik vind Groningen geen lelijk clubje. Is gewoon slecht seizoen. Sorry, wat zei je, Mitch? Alles onder de 13 is gewoon slecht seizoen, dat is eigenlijk waar je zegt. Ja. Dramatisch. Nee, ik heb Groningen gezien, nee, echt serieus. Ik zeg wel erbij, als deze groep bij elkaar blijft, van, er is nog een dingetje met onze Schreuders. Trouwens, de favoriete speler van mijn vriendin. En ik hoop echt, mocht je dit zien, groot vriend, teken alsjeblieft bij, doe het. Want we hebben je nodig, maat, we hebben je echt nodig. Die Schreuders is zo verrekte goed, dat is niet normaal. Dus trek, ik hoop echt... Vertrek, ga weg. Nee, helemaal niet naar het Almere van jou. Extra plekje van Almere, hoppa. Even de Jungle Book, kun je ook vergeten, ga je ook niet naar zoek. Nee. Maar ik verwacht gewoon dat het goed komt. Ik 10e plek, prima Groningen. Ja, verwacht ik. Ja. En het is haalbaar, in mijn ogen. Dus. Ja, nou, ik gun het jullie van harte. En ik gun Almere ook nog steeds handhaving in de Eredivisie. Al denk ik gewoon dat het heel lastig wordt voor Maduro. Mitch. Dat denk ik wel. Ja, Mitch kijkt echt ijskoud naar voren. Die heeft geen commentaar. Ik zag het ook al. Ik heb ze beide wel staan. Als het handhaving houden. Maar alles boven 16 is pluspunten voor die twee teams. Ja. Alles boven de 16 is prima meenemen. En zeker voor Groningen, aangezien die natuurlijk net gepromoveerd zijn. Als promotieteam moet je nooit niks meer willen. Dan handhaving. Ik heb precies de voorbereiding gezien. Ik heb alle wedstrijden. Geloof me nou, ik heb alle wedstrijden gezien. Dat is toch anders, hè? Jij van het seizoen 1 komt als promovendus. Johan, hallo. Ik heb alle wedstrijden gezien. Dan komt echt, geloof me nou. Ik kom altijd, daar eens mee weer. Zeg ik altijd. Ik ben het mee eens. Promotie sowieso. Gaat altijd in de onderste laag. En alles wat je boven de 15 haalt, top. Prima. Maar dat zeg ik ook eerst. Dat zegt Dick Lequin zelf ook. We gaan eerst handhaven, weet je. En alles daarboven meegenomen. Hè? Precies. Maar dat zeg ik ook. Ik doe deze spelling natuurlijk ook met de groen-witte bril. Hè, natuurlijk. Niet onmogelijk. Laat ik zo zeggen. Maar ik ga het natuurlijk eerst voor handhaven. Ik ga lekker met Dickie mee. En we zien het wel, hè, joh. Maar we weten het, we hebben het gehoord, hier onder plek 13 is hartstikke slecht voor Groningen. Die halen we er wel uit. Ja, vind ik persoonlijk wel. Ja. Maar weet... Dus als ze geen top 13 eindigen, dan moeten ze dus geliquideerd worden. Ja. Hoe zou geliquideerd... Hé, hey, maat, hallo! Hallo! Even rustig, hé! Hey. Ah, mijn clubje gaat. Daarna zit je naar Vitesse, kan er dan wel vanaf... Hallo, heb ik gedaan, hè? Dat is enige hier ook, hè? Ja. Hebben jullie verder nog iets bijzonders wat jullie willen uitlichten in jullie voorspellingen? Ik ga ze sowieso allemaal tijdens het hele onderwerp in een mooi paragraafje in beeld brengen. Wat onze voorspellingen zijn. Kunnen kijkers allemaal zien wat we voor 1 tot en met 18 hebben. Maar om het nou 1 voor 1 tot en met 18 te bespreken. Ja? Dat alles P11 en daaronder, dat kan over... Je kan dat husselen door elkaar. Je kan het dobbelstenen vergooien van wie waar eindigt. En elke keer zou je het... Ja, oké, ik zie het wel. Ja, dat zit ook vaak dichtbij met punten. En dat is dan ook wel een kaartenhuis wat constant een beetje... Dat is zo close. Maar ik ga ook heel eerlijk zijn. Ik denk dat wij echt een kut start hebben. Nou, jullie hebben ook best een lastige start voor. Ja, AZ, Twente, Feyenoord. Groningen. Ik vier het. PSV. Nou, schat, dan heb je in ieder geval één makkelijke wedstrijd in de broekzak, maar... Heeft Almere...
Heeft Almere wel een beetje een ervaren man naast Maduro staan, überhaupt? Want Maduro is wel nog... Nee. Lekker voor de wereld gooien. Nee, wat we wel hebben is naast hem staat Anoush Dasgir. En die was jaren terug was hij de jongste bondscoach van Afghanistan. Had hij het naar verluid had hij het heel goed gedaan. Heeft hij bij Jong Almere is hij kampioen geworden. Samen met Maduro was het volgens mij toen. En toen is hij bij het eerst geregeld. Maar is Jong Almere al niet de afgelopen 4 jaar kampioen? Wij hebben goed gedaan, ja. Dus de vraag is of het aan hem ligt. Zullen we zien. Wijze mondje houden. Heerlijk, hè? Heerlijk. Een beetje Nederlandse voetbalkennis komt er wel ook direct uit. Nou, aan de kijkers, jullie hebben tijdens deze tijdsperiode ook onze voorspellingen kunnen bestuderen in het beeldscherm. En laat anders desnoods weten in de reacties wie van jullie denken dat het dichtste bij zit met hun voorspelling. Is altijd wel leuk om te weten. Nou, gaan we nog wel even doorpraten over Groningen. Promovendus dus dit seizoen. Je hebt ze wel hoog zitten. Hoe beviel het in de KKD? Ik moet zeggen, heel eerlijk. De KKD heb ik eerlijk gezegd nooit gevolgd. Ja, heel eerlijk. Daar was ik net Mitch in. Heel eerlijk, daar ben ik heel eerlijk in. Je moest mij een paar jaar geleden niet vragen wie er allemaal in zat. Ik heb geen idee. Maar ik moet zeggen... moet ik ook zeggen, afgelopen seizoen was ook het eerste seizoen dat ik echt samen met mijn vriendin echt overal heen ging. En we hebben samen echt compleet alles gevolgd. Mm-hmm. Ik mijn mening over de KKD is wel bijgesteld. Dat wel. Ja? Ik vind het wel een hele leuke competitie. Ook, weet je wel, gewoon de spanning onderling ook. En allemaal op vrijdagavond. En het schakelen. En Hansie natuurlijk ook, hè? Maar goed, die heb ik bijna nog gezien. Ik zat elke wedstrijd in het stadion. Hansie. Ja, vind ik leuk. Weet je, mijn mening over de KKD is echt bijgesteld. Ik ga het ook echt volgen vanaf, weet je wel, ook uiteraard dit seizoen weer. Waar ik ook even heel benieuwd bij ben. Nou kijk Camille ook even aan. Sowieso, wie gaan promoveren? Roda, nou. Ja. Dat hoef ik als menig Groningen sporten, daar hoeven we het niet over te hebben, denk ik. Met een pitch invasion en... En toen scoorde onze Tom van Bergen even en iedereen kon de tribune weer op. Lekker, man. Dat was ja, nee. Toen, kijk, achteraf lachen we erom, weet je wel. Maar als rode supporter, je bent fucked up, toch? Je denkt dat je gepromoveerd bent en onze Tom van Bergen die jankte nog even een in bij Telstar en je kan weer terug, weet je? Dat is wel echt een mooi plot twist. En dan kijk even snel Camille aan. Camille, je zit onder mij, geloof ik, trouwens. Roda, gast, haal je af, nee? Ja. We gaan eindelijk weer promoveren. Ja, gaan ze dit jaar doen? Ja. En ik denk ook dat alweer de na-competitie erin blijft. Dus dan kunnen ze eindelijk weer tegen elkaar. Voor het eerst sinds wij ze eruit hebben geknikkerd. En even snel hoor, maar wie verwacht je nog meer? KKD? VVV. VVV? Waarom? Ja, ik denk dat ze dit seizoen gewoon de complete emotie erbij hebben. Ik heb het gevoel bij Venlo dat ze complete drive hebben om meteen weer terug te komen. En nou, 2 Limburgse ploegen erbij, hops, erbij, noem maar wel. Lekker dat je die uitwedstrijden bezoeken, een flightje halen, ik heb er wel zin in. En Den Haag, Veerman kwijt. Is die middenvelder nog wel? Ja, toen. Ik ben heel erg KKD-kijker. Ja, goed, nee, maar Den Haag gaat best wel. Den Haag gaat best wel. Ja, die ja. Van der Sande is die, weg. Ja, die is weg. Ja. Oké. Okay. Wat verwacht je van Den Haag? Even voor alle Den Haag-kijkers, wat verwachten we? Nee? Niks? Helemaal niks? Gewoon. Ik zie dat ze 5e zijn geworden vorig seizoen. Ik denk de eerste ronde play-offs liggen ze eruit. Ja, wel play-offs, maar afgeserveerd eerste, tweede ronde. Ja, dan gaan ze waarschijnlijk tegen of Den Bosch of tegen een Eindhoven moeten en die knikken ze er direct uit. Ik ben heel benieuwd, jongen. Ik ben echt excited. Ja, Den Bosch. Den Bosch, maar... gaan we positief praten over Den Bosch. Kuit, hè? Kom op. Maar terug naar jouw ervaring in de KKD. Was het voetbal beter, slechter als je had verwacht? Ja, natuurlijk. Het is wel een trappetje omlaag. Ik bedoel, weet je, het was sowieso even schakelen in het begin. Ik bedoel, ja, Groningen het begin, over neer, weet je, zo slecht. Zo slecht voetbal. Ik was echt even in shock, weet je. Ik zat er staan, 0-3 Den Bosch. Ja, 0-3 van Den Bosch. Mag je me een nep support vinden, wat dan ook.
Ik zat in de auto, want ik was zo pissig. Ik wist niet wat ik zag. Maar nee, nou echt, wij waren zo slecht, Mitch. Dat wil je niet weten. Ja, dat snap ik. Als een ja, anders verlies je ook niet 0-3 van Den Bosch. Dat geloven wij allemaal van harte, vriend. Het was helemaal lijp, gast. Het was helemaal lijp. Oh, en de jeugd komt erin. En weet je, de jeugd komt erin. Kevin van Veen met zijn, nou ja, iets te groot mondje. Laten we het allemaal bouwen. Die is weg. En we draaien, hè? Maar KKD is toch ook wel de ideale plek om jeugd door te gaan laten stromen als je dan toch gedegradeerd bent. Meens. Maar nu ben ik ook heel benieuwd, hoe gaan we dat... Maar vooraf toen je erin kwam, had je verwacht dat van Groningen gaat de KKD domineren, makkelijk eerste worden, want jullie zijn tweede geworden. Kon je daarmee leven of had je echt zoiets van godverdomme, wat eigenlijk gewoon eerste moeten worden? We zijn godverdomme Groningen, altijd redelijk goed gedraaid in de Eredivisie. Hoe stond je erin? Maar... Ik was met name gewoon boos überhaupt. Degradatie met Groningen, kom op. Dat snap ik. Dus ik kwam al zo binnen van, ja, ho even, hartstikke leuk en aardig, al die leuke ploegjes hier al. Maar er is maar één club die teruggaat en dat is Groen en Wit natuurlijk. Hè? Ik bedoel, wij horen hier niet, wij passen hier niet. Ja, zo kijken we gewoon tegenaan. Groningen, KKD, dat is gewoon no-go. Ja. Weet je? Dat slaat helemaal nergens op, dat deed iedereen. Zoals ik al zei, ik kijk normaal gesproken ook nooit. Ik ving altijd op van wat Camille dan zei toen Almere erin speelde. En hij was altijd ook fel tegen de jongteams. Hoe was jouw ervaring daarmee? Meens. Dat sluit ik me per... Nee, maar kom op. Even serieus. Dan is het al, weet je, een winteravond in december. Nou, ik heb dan een prijsvraag gewonnen, bla bla bla. Nou, kon ik een VIP tegen Jong Utrecht. Even serieus. Even serieus. Dan win je wat? VIP. Ja. Tijdens Groningen, Jong Utrecht. Ben je, mijn clubje, het zal, Groningen, het blijft ook bij Jong Utrecht, jongens. Kom op, kom op. Nee, sorry. Ik maar ben gewoon van mening. De thuiswedstrijd of de uitwedstrijd? Wat denk je nou? Is dat degene waarbij je in de Galgenwaard zat? Is dat diegene waarbij je op een maandagavond met 1-0 verloor voor Jong Utrecht? Was dat die wedstrijd waar je vindt was? Rick, ja, even serieus, Rick. Ik begon hem echt te mogen, hè? Ik begon. Je ziet nu wat hier gebeurt, hè? Je ziet het, hè? Ja. Wat een bloedhond, hè? En dan mocht je op een kartonnen doos staan, zodat je het zo... Ja, nou, die 1-0 Jong Utrecht. Ja, licht hem even uit, joh. Doe even, hè? Geniet even. Dat dacht je van op maandagavond. Het was kil en koud. Je gaat met de bus van Groningen helemaal naar Utrecht. Je speelt in de Galgenwaard, waar je het seizoen daarvoor speelde tegen het eerste van Utrecht. En dan speel je tegen Jong Utrecht. Voor de rest is het stadion leeg, want geen Utrecht supporter wilde erbij zijn. De Groningen supporters hadden er geen animo voor. Je speelt de hele wedstrijd dramatisch voetbal. En met een 1-0 nederlaag druip je weer af terug naar Groningen. Ja, nee, pittig maandagavondje. Pittig begin van de week, kan ik wel zeggen. Kijk, weet je wat het is? Weet je, het is Jeff, over een paar wedstrijden kan je waarschijnlijk weer terugvatten, dus... Ik wacht nu al een speelronde 4. Almere, Groningen, 0-2 aan de broek. Ik zit echt gewoon te wachten op echt de saaiste pot van de hele Eredivisie, 0-0. Alleen maar op het middenveld heen en weer. Er kan nog geen twee passes aan elkaar vastgelijmd worden. Weet je, ik ga voorspellen. Ik denk dat of een van onze Franse spelers een doodstackle gaat gooien. Nee, maar even terug te komen op de vraag. Ik vind KKD voetbal, mijn blik is er wel op veranderd. Je bent leuk meer gaan waarderen? Ik ga het ook echt volgen. Okay. Sorry? Ja. Je bent meer gaan waarderen dus. Ja, nee, absoluut. Leuke ervaring, maar blij dat we gewoon weer terug zijn. Weet je, op ons thuisfront. Klaar, wij horen de Eredivisie, weet iedereen, klaar. Heeft hij in grote lijnen gelijk over de KKD? Jij hebt er langer in gezeten met Almere natuurlijk. Dat klopt, en waarschijnlijk gaan we straks gewoon weer terug. Het niveau van voetbal is onderin wel echt dramatisch slecht. Dat merk je ook, want de ploegen die onderaan staan in de KKD, die moeten het hebben van spelers die ze halen uit de tweede en derde divisie. En ik wil niet bepaald disrespectvol zijn naar die spelers, want die strijden er ook kaart voor. Dat niveau is ook voor Nederlands begrippen oké, maar het is geen KKD-niveau. Ik vind die clubs die onderaan staan in de KKD, dan denk ik aan de Telstra's, aan de Topossen. Die zouden in de tweede divisie niet eens zesde worden. Oeh, oké.
Mijn eerlijke mening, Bleed. Wij delen wel de mening van die jonge clubs, toch? Die er jonge clubs moeten eruit, joh. Doei. Maak er even lekker één grote league van Jong Groningen. Weet je wel, dat je gewoon een jonge eredivisie hebt, weet je wel? Ja, zodat, zoals het was in ongeveer, ik wil zeggen 2014? Voor het laatst? Dat klopt. Dat was, ja, klopt. En toen ja. deden ze daarna, vanwege een aantal faillissementen, deden ze de jongploegen erbij. Klopt, klopt. Toen was Jong AZ was een keertje gepromoveerd, Top Os was een keer gepromoveerd, toen ze nog FC Os waren. En toen Dave Feyenoord had de keuze om mee te gaan met Jong Ajax en Jong PSV. Toen hebben ze nee gezegd. Mm-hmm. Hele slimme keuze was dat. Ja. Maar ze zitten nog steeds niet eens in de tweede divisie. Nee. Wie wel? Wij? Ja, dat snap je sowieso wel niet. Maar weet je, in elk geval... Ja, onze jeugd is beter dan die van Feyenoord. Dat is de feiten. Jong, wat meer in de KKD dan Soen? Of... We speelden volgend seizoen wel goed, maar als je in de KKD wil komen, dan moet je als jongploeg of kampioen worden, of tweede, en dan moet in de KKD een jongploeg laatste worden. Dus gaat het niet gebeuren. Niet met ons en niet met Jong Sparta. Maar, maar stel, we zijn dus eens, er moet gewoon een league komen met allemaal jonge ploegen. En dan? Hoe ga je dat met de KKD doen? Ik zeg, of gewoon verkleinen naar 16 clubs, en dan dealen we ermee. Ik zie het probleem ook niet heel erg zo. Er moet eindelijk iets van de promotie-degradatieregeling komen. Maar daar kan je ook een hele lange discussie over houden. Ja, maar dan... Het is het ene of het ander. En dan denk ik eerder de KKD naar 16 gooien. Ga ik mee. Marketing-wise heb je denk ik niks aan een promotie-degradatiesysteem in de KKD. Wat betreft de onderste regionen bedoel ik. Nee, maar het enige wat je dan aan hebt is dat je de degradatieplay-offs. Dat is het enige wat dan... een vorm van interesse zal vergaren in Nederland. Want dan heb je bijvoorbeeld een bekerploeg die heel goed heeft gedaan. Zoals bijvoorbeeld een Spakenburg. Die misschien tot de kwartfinale is gekomen. En dan hoor je, oh, er zitten finale play-offs voor promotie naar de KKD. Dan gaan ze misschien nog wel kijken. Denk het ook niet. Nee, daardoor zeg ik ook misschien. Maar... Weet je wat is? Er is al echt bijna 0,0 interesse in de KKD zelf. Dus... Ik denk dat er dan nog minder interesse is in de degradatie tussen de tweede en de KKD. Ja, maar Rick, jij zegt net ook dat jij het niet volgt, maar... Nee, klopt. Hoezo niet? Dan is voor mij nog altijd van, ja, jong Ajax speelt erin. Maar ik heb dan naast gewoon, om nog meer voetbal te gaan volgen, heb ik gewoon nog te veel andere interesses. Gebrek aan tijd, ik wil ook andere dingen nog doen... Ja, oké. Okay. Dus okay. Ja, dat vooral eigenlijk. Okay. Ja. Okay. Wat is jullie mening dan, Mitch en Rick, van de jongploegen? Ja, ja, ik ben aan de ene kant juist een voorstander van jongploegen. Omdat dan kan je je talenten wel intern gewoon blijven opleiden zonder dat je ze hoeft te verhuren. En dan worden ze bij een andere club weer met andere trainingsschema's en weet ik veel wat behandeld. En dan kan je wel gewoon... Jong is toen die tijd ook een Frenkie de Jong en de Licht gekomen. En dat was wel een goede generatie. Wat wel prima was voor Nederlands voetbal en Europese punten binnenharken. Dus qua intern opleiden ben ik een voorstander. Maar ik kan me voorstellen op competitiegebied in de KKD... dat het voor de andere teams... dat het wel voelt als een spek en bonen wedstrijd. Van ja, waarom gaan we tegen deze gasten spelen? Ze kunnen niet eens promoveren. Ze spelen eigenlijk voor saus. Hun ranking in de competitie gaat eigenlijk nergens over. En dat is eigenlijk ook allemaal waar. Dus het is een beetje dubbel-dubbel. Eerst was ik wel van pro-jong, hou het erin. Maar als ze een onderlinge competitie zouden kunnen regelen voor alle jong ploegen, zou dat misschien wel de beste optie zijn. Maar jong ploegen afschaffen zou ik ook niet doen als er geen andere opvang kan zijn om hun te laten spelen. Wat ik wel zou zeggen is vaste selecties voor de jong ploegen. Ja, de regelgeving, dat is een ander ding. Dat moet sowieso anders. Dat het eerste de hele tijd spelers naar Jong kan sturen. Ja, om ze daar te laten spelen. Dat bijvoorbeeld op een vrijdagavond speel je tegen een heel, heel onervaren jong elftal. Terwijl als je bijvoorbeeld laat ik bijvoorbeeld Groningen nemen. Die vorig seizoen hebben ze bijvoorbeeld op maandagavond hebben ze bijvoorbeeld tegen een jong Utrecht, dat had gewoon goede spelers erin. Maar dan zien ze bijvoorbeeld een paar weken later zien ze een jong Utrecht met praktisch hebben spelers van onder 18.
En die verliest dan van bijvoorbeeld een Roda of een VVV. Mm. Dat kan je ook dan niet bepaald goed praten in een kampioensduel. Ja, maar sowieso. Ajax net zo. En die hebben gewoon spelers op de bank zitten. Nou, weet je wat, jij hebt niet gespeeld. Maar het zijn gewoon nou ja, prima Eredivisie spelers. Maar die doen dat gewoon mee de maandag hè, tegen... Nou, ja, ik weet dat vorig seizoen Forbes zat mee te ballen in de KKD. Terwijl die echt voor miljoenen was overgekomen vanaf City. Dat soort taferelen zou niet gemaakt moeten kunnen worden. Dat gaat helemaal nergens over, Rick. Nee, ik had ook volgens mij iets vernomen dat PSV een speler had gehuurd specifiek voor jong PSV. Ja, dat zijn inderdaad ook van die dingen. Dus, als je niet eens gaat opleiden, dan schaf je je jong team maar af als je moet huren om de... Stop belachelijk, boys. Kijk, de regelgeving voor de jongploeg moet je heel simpel maken. Je moet zeggen, je begint het seizoen met een set selectie. Dan kan je spelers aan toevoegen, maar als ze er eenmaal aan toegevoegd zijn, kunnen ze niet meer terug. Ja, nou. Ja, daar ben ik het mee eens. En ik vind wel, als spelers van jong worden opgeroepen voor het eerste door, ik noem maar wat, blessure gevallen en die blessure keert terug, dan mag je zo'n jong knaapje ook nog wel weer terugsturen naar jong, zodat hij zijn speeltijd kan behouden. Maar geen eerdere eerste spelers naar jong sturen. En ik vind ook dat er iets moet gedaan worden van een maximum ervaring of zo, van een aantal profwedstrijden. Maximum aantal wedstrijden per seizoen. Precies. Ja, ik zou niet zetten op maximum ervaring, want puur vaak worden die ook wedstrijden ook gebruikt om geblesseerde spelers een beetje terug in fitness te spelen. Dus dan zou ik nog zeggen, prima, als jij maar 2 wedstrijden hebt gespeeld het seizoen bij het eerste, dan kan je best een wedstrijdje even meepakken met jongens. Ja, klopt, als je bijvoorbeeld een half seizoen hebt gespeeld bij Ajax 1. Dan nee, dan slaan we ergens op. Vind ik ook niet. Nee, daar ben ik het wel mee eens. Ik nog één afsluitende vraag voor Jeff. En dan hebben we het even gehad met de KKD en de jong teams. Vind je het jammer dat jullie geen kampioen zijn geworden in de KKD? Want het was in principe een kans op een kampioenschap. Of hij is iets van, nou, ik ben al lang blij dat we gepromoveerd zijn. Kan mij die prijs schelen van de KKD? Boeit me achteraf nou, niet zoveel. Ik moet wel eerlijk zeggen, ik was wel teleurgesteld. Maar... moet ik wel zeggen, de spectaculaire wedstrijd tegen Roda. Weet je, en het feest daaromheen. En de promotie. En weet je, ik moet wel heel leuk zeggen. Ik had eigenlijk geen ander eind. Ja, natuurlijk, het is leuk als je die schaal pakt, natuurlijk. Maar uiteindelijk, ik kon hier wel mee leven. En het belangrijkste is gewoon gebeurd, jongens. Groningen had maar één ding in de kop. We willen weer terug naar waar we horen. Dat is de Eredivisie. Groningen hoort niets in de KKD in mijn ogen. Echt niet. Ja. En heel Nederland niet, want ik heb zoveel berichten gehad. Jeff, jullie horen niet in de KKD. Tuurlijk niet. Kom op, Groningen is gewoon Eredivisie, is geen KKD. Dus ik ben gewoon blij dat we er weer zijn. Tuurlijk, ik had liever de schaal gehad. Weet je. Ik had ook eerlijk gezegd wel verwacht, maar helaas niet gekregen. Het was toch een feestje geweest dan, toch? Ja, maar goed, ben je heel eerlijk, weet je, ook even naar Tilburg toe. Willem II was ook gewoon goed. Even serieus, die waren gewoon goed. Okay. Niet voor niets, dat zij zo Oostingen boven genomen. Is niet zonder reden. Ja. Ja, dus. Eigenlijk, ik had hier nog staan voor jullie beiden, Camille. Ja, van wie maakt tussen beide ploegen de meeste kans in de Eredivisie? Van Almere en Groningen. Maar dat hebben we eigenlijk al besproken met voorspellen. Dat hebben we allemaal al Groningen genoemd. Ja. Dus, sorry, maar met alle respect naar Almere, maar minimaal, sorry. Nee, voor mij is het, weet je, natuurlijk als Almere 9 en Groningen 10, ja, weet je, dan heb ik ze klagen. Maar kom op, kom op. Clip dit even voordat Groningen zometeen met 2-0 van de mat wordt gespeeld door Almere. Dat worden dan wel leuke onderlinge ontmoetingen. Daar kijk ik naar uit. Als dat gebeurt, Mitch, dan heb je even een vakkie over die week, hoor. dat uitvak toch, hè? Sorry? Ik ga je zien in dat uitvak toch, hè? Van ons. Ben jij gek? Ik ga niet naar die parkeergarage voor jullie, joh. Nee, joh. Oh. Nee, maar goed. Maar dat. Wordt leuk om naar uit te kijken, deze competitie. Ik heb er ook wel weer zin in dat het allemaal van start gaat, merk ik. Mega. Ja. En dat brengt ons naar het laatste dingetje voor deze aflevering. We gaan doen waar we vorige week zo goed in waren, boys. Alleen nu zonder... Maar nu is het veel echt, hè?
Die is voor nou, ik zeg het hier even bij, ook voor de kijkers. We doen het nu even zonder uitslag, want Jeff die doet normaal gesproken in zijn streams op Twitch voorspellen. En dan doet hij het met uitslag. En zodat we het hier een beetje, zodat hij niet hier alles moet opschrijven en doen, dan maken we het voor hem even iets makkelijker. Doen we gewoon winnaar, verliezer of gelijk spel voorspellen. Dus dan staan wij misschien ook iets minder voor lul hier. Dus dat is voor ons ook een mooie redder als we weer eens zo naast zitten als vorige week. Nou, ik hoop dat we het in ieder geval beter gaan doen. We hebben, ja, om dat te zeggen dat er grote krakers tussen zitten bij die eerste speelronde, dat niet, dat niet. Ik ga ze gewoon allemaal één voor één langs. En dan, op wat voor volgorde? Hebben we een voorkeur of mag ik gewoon willekeurig gaan noemen? Laat ik even kijken hoe jij het er hebt staan. Doe gewoon van boven naar beneden. Ik denk vrijdag tot zondag, toch? Oké. Ja, nee, ik bedoel niet volgorde van wedstrijden. Ik bedoel volgorde van jullie voorspellen. Wil iemand als eerst per wedstrijd? Jij staat als eerst, geloof ik. Ik twee en dan heb je Mitch en dan komt Leed. Dus, tenminste, als ik de layout een beetje in mijn hoofd heb, dan volgens mij was dat. Aha. Brand los, chef. Nee, Rick is eerst. Rick is als eerst. Oké. Nou, dan start ik gewoon met de eerste wedstrijd die ik hier op papier voor me heb staan. Dat is Groningen NAC. We starten wel met jouw teampie. En ik denk dat Groningen dit... ik vind het lastig. Ik heb de voorbereiding niet gezien. Ik ga eigenlijk voor een gelijk spelletje bij deze. Ja, dompetje voor jou. Ik weet het. Ik zie al kijken in die cam. Maar ik ga zeggen gelijk spelletje. Pak dat glas. Vrijdag heb jij een appje van mij, vind ik? Heb jij een appje van mij? Met 1-1. Nee. Beetje gelijk. Nee, goed. Ik, weet je, start de Eredivisie. We hebben er vol zin in. Groningen, uiteraard. Jeff zegt Groningen winst. Dan gooi ik hem naar Camille, omdat hij aan mijn scherm naast Jeff staat. Groningen winst. Oké, Groningen winst. En dan Mitch? Ik ga met jou mee, Rick. Ik denk dat het een gelijk spelletje wordt. Okay. En ik denk dat het namelijk een heel nerveuze wedstrijd wordt voor beide ploegen. Dus natuurlijk weer terug in de Eredivisie. Dat nou gevoel heb ik dus ook een beetje. Nou moet je het gaan laten zien. Ik denk dat het een heel nerveuze wedstrijdje wordt. Dat heb ik dus ook wel een beetje. En ik denk daarom dat het 1-1, 0-0 misschien wel kan worden. Ik sluit me daarbij aan, inderdaad. Gelijkspel. Ik had het al. Maar dat is niet dat ik zeg dat... Kijk, stel je doet deze wedstrijd het halve seizoen opnieuw. Groningen, 100%. Ja, maar ik denk deze eerste pot gewoon. Is, ja. Precies, zeg ik gelijkspel. Mm-hmm. Dat heb ik ook. Mm-hmm. Dan zien we Feyenoord winnen 2. Dat gaat Feyenoord winnen. Dat zie ik nog wel gebeuren. Daar ga ik niet eens over nadenken. Uiteraard ga ik ook mee, Feyenoord. Feyenoord. En ik zeg ook Feyenoord, die was makkelijk. NEC Twente, zeg ik Twente. Vind ik moeilijk. NEC vorig jaar... Leuk ploegje. Ja. Ik weet niet, zijn ze een beetje in het zak gebleven, boys? Weet je dat? Bleef? Kijk even, Bleef. Ik had meer van de weetjes. Van ze opgeschreven. Bleef is meer van de weetjes. Hele grote veranderingen zie ik. Die spitsen ze nog, die Koki, hoe heet die? Ook zei het al. Ja, die ja. Is die er nog? Ja. Oeh. Twente met Sam Lammers. Al de beide Japanners nog. NEC thuis, leuk, alles even gerenoveerd. Ik zag het al, mooi geworden, hè, met die stoeltjes. Ja. Heel mooi. Heel goed. Ik zeg gelijk. Gelijk spelletje, oké. Ja. Ik zeg Twente. Ik zeg ook Twente. Oké, dan hebben we 3 keer Twente en 1 keer gelijk. Nou, Almere AZ. Sorry Camille, gaat AZ gewoon winnen. Ik ga die Patrick mee. AZ wint. Oh, kijk. Zal ik hem eens anders zeggen dan? Ik denk dat het gelijk wordt. Zo! Gedurfd! Gedurfd! Nou, je kan wel zeggen, ik ga naar huis, maar ik beval ervan mee, want ik wil punten gaan bijhouden. Iedere juiste voorspelling is gewoon 1 punt. En we gaan gewoon aan het eind van het seizoen gaan we kijken wie de meeste punten bij elkaar voorspelt. Dus zulke gokjes wagen kan ook goed uitpakken voor die klassering. Vind ik leuk. Gaan we dan ook zo'n bekertje erop zetten of zo? In een videootje. 80%. Dat is leuk. Ja, is prima. Laten we gaan kijken of we dat kunnen regelen. Of de winnaar gewoon een van de bekertje thuis gestuurd kan krijgen. Ja, vind ik leuk. Maar wel met logo en sport. Ja, lekker. Top. Ga ik naar kijken. Heerlijk.
Maar we gaan puntjes bijhouden. Ik denk dat Almere AZ ook een beetje... Een beetje dezelfde variant wordt Groningen NAC. En dan niet omdat ze zijn natuurlijk niet gepromoveerd. Maar ik denk dat in beide van die ploegen is het vaak ook wel een beetje... nerveus. Kijk, het is natuurlijk eerste seizoen waar Almere standhouder is in de Eredivisie. Dus AZ komt vaak niet heel snel van zijn plek af in het begin. Was vorig seizoen natuurlijk ook volgens mij niet al te goed als ik me goed herinner. Wij hebben dus ook niet. Ik denk dat die ook gewoon gelijk worden. Ja, ik vind een gewaagde gok, maar het kan wat opleveren. Ik hoop het. Anders krijg je weer allemaal dezelfde uitspraak. Dan heb je er geen dat zin in. Is zeker waar. Maar ja, ik ga bij je. Het maakt het mooi. En als je gelijk hebt, helemaal lekker. Mooi. Ja. Deze volgende, die moet iedereen toch wel unaniem mee eens zijn. Ja, ik ga hem ook opnoemen nu. Ik wou er net al naartoe springen. PSV, RKC. Ja, ik zeg gewoon PSV inderdaad. Als PSV hier niet van wint. Ja, sorry, PSV toch? Ja. PSV. Zal ik hem op een gelijkspelletje? Nee, PSV natuurlijk. Wat een man. Heerlijk. Als PSV dit verspeelt, dan zou het wel echt een verrassende seizoenstart zijn. Dan verspillen ze de Johan Cruijff en de eerste speelronde. Dan zeg ik niet verliezen, maar als ze ook maar punten droppen, al is het een gelijkspel, zou wel apart wezen. Denk erom, PSV, hè? We kunnen die standen nog bijwerken. Hè? Denk erom, hè? Kan nog. Oké, maar iedereen denkt daar in ieder geval unaniem PSV. Gaan we naar Sparta Heracles en dan ga ik hem nu op een gelijkspel zetten. Ik heb Heracles live gezien, sorry, maar ik vond drie keer niks. Ik heb meer vertrouwen in Sparta. Ik ga voor Sparta. Ja, Sparta. Ik ga ook voor Sparta. Ja, ik denk dat Sparta over het algemeen wel beter gaat zijn in het seizoen. Maar dat deze eerste pot gewoon een gelijkspelletje gaat worden. Iedereen moet nog opstarten, dus ik gok Sparta, gelijkspel. Okay. Go Ahead Fortuna. Deze vind ik best wel... Ja... Ik ga hem aan... verrassend Fortuna. Ik zou normaal gesproken denk ik Go Ahead ervoor zetten. Maar wildcard uitslagje voor mij wordt Fortuna wat wint van Go Ahead. Ik heb Go Ahead Eagles gezien. Die twee wedstrijden in Europa. Vooral de tweede wedstrijd vond ik ze wel... Is de helft was leuk. Fortuna heb ik 0,0 van gezien. Ik zou niet weten wie daar nog bij zit, eventueel, en wie niet. Wie wel, Kai Sierhuis. En dat weet ik dus ook nooit. Maar ik vind ze over het algemeen ieder seizoen wel gewoon oké presteren altijd. Dat is het ding met Fortuna. Nee, voor hun doen. De kracht van de Adelaars was. Ik zeg Go Eagles. Oké. Gelijk spelletje. Gelijk spel. Oeh, dit is leuk. Nou kan ik niet meer origineel doen. Dit is jammer. Oh, met wie ga je mee, Mitch? Goeie. Dit is een wedstrijd die gaat 1-0, 0-0 of 0-1 eindigen. Ja, godsamme. Dat kan ik je al vertellen. Dit wordt echt een hele close wedstrijd. En ze kunnen echt aan alle kanten vallen. Met wie ga je mee? Ik ga zeggen Fortuna. Fortuna, kijk, hij gaat mee. Lekker Fortuna. Man. Gaan we naar Utrecht tegen PEC Zwolle? Zet ik hem op Utrecht. Ik heb Ron Jans gewoon ook wel hoog zitten. Ik denk dat Utrecht ook gewoon best wel hoog gaat gooien in de Eredivisie. Dus ik zet hem op Utrecht. Ja, ik ga mee. Nee, gelijkspel. Gelijkspel voor Camille, oké. Tegen PEC? Ja. Ik denk Utrecht... Utrecht met Ohio. De nieuwe sensatie daar in de Galgenwaard. Heel benieuwd. De man heeft ook een beetje gespeeld bij Hull City. Is ook een beetje gevolgd. Ook via FIFA, moet ik ook zeggen. Denk maar een leuk spitsje. Maar ik ben benieuwd. En dat is echt de nieuwe sensatie daar in Utrecht. Ik ben echt heel benieuwd hoe hij het gaat doen. Echt heel benieuwd. Speelt ook altijd heel goed bij Jong Oranje. Ja, speelt hij ook inderdaad. Klopt. Ja. Heel goed. Ben benieuwd. Echt benieuwd. We gaan het allemaal zien. Ja, de laatste. Mijn clubje Ajax tegen Heerenveen. Ja, voor mij is het geen verrassing voor wie ik ga voorspellen. Ik zit ook in mijn shirtje hier. Ajax gaat winnen. Jeff? Ja, de twee clubs die ik het minst zie. Ja, weet je, helemaal in dit shirt die we het minst zien. Maar ja, weet je, Groningen, ik moet hem voorspellen. Ja, weet je. Goeie. Ajax, Heerenveen. Heerenveen, wat heb ik daarvan gezegd? Nou,
Heerenveen met Van Persie, hè? Flap ze niet weg, hè? Ik heb ze even gezien. Nou, wel twee samenvattingen, dat wel. Maar, een leuk spitsje bij, die nummer 9. Die nummer 9. Hele moeilijke naam, maar leuk spitsje. Ja, ik zag gewoon vooral zo'n counter-viral gaan van Heerenveen. Dat zag er inderdaad niet mis uit. Ja. Die werd overal geduld. Heb ik ook gezien. Dat ging zo rap ineens. En Ajax, ja, heb ik gezien. Oh, hebben uiteraard Europees. Weet je, ik ga schrik doen. Ik zet hem op gelijk. Hey. Ja, sorry vriend, ik zet hem op gelijk, ja. Over mij wat te zeggen dat ik dat Groningen niet als winnaar voorspel. Maar moet je eens kijken wat je zelf doet, pak man. Pak je weer, vriend. Pak ja. je weer. Ja. Nee. Anders dan Jeff wil ik graag nog langer op het supporters home willen gaan zitten. Dus ik zeg Ajax. Dank je. Ja, kijk, jij zit in rood-wit. Ik zit in blauw. Dus ja, Heerenveen. Oh my, Mitch. Jeff nee, Koolen is een Heerenveen supporter in alles. Ga je hem echt op Heerenveen zetten? Ben je serieus? Ik zet hem serieus op Heerenveen. Ik heb vertrouwen. Dit doet pijn. Dit doet pijn. Nou, moet je oprotten, joh. Nee, joh. Dit doet echt pijn. Ik zet hem echt niet op Heerenveen. Ik ga het gewoon doen. Dit doet echt doen. Pijn. Dan maak je twee boos. Het is gewoon een combo, dit. Behoorlijk. Mitch, wat doe je? Ja, leuk man. Nou, nee, ik denk serieus dat Heerenveen best leuk gaat draaien dit seizoen. Denk ook. Nee, heel eerlijk man. Ja, oké. Okay, ik gun het van Persie. Nee, vorige week heb ik ook gezegd dat Ajax echt nog, zeker aan het begin van het seizoen, echt nog zo'n vorm moet gaan vinden. Ik gun het van Persie, dat wel. Ook als het een ex-Feyenoorder. Ik wil gewoon meer goede Nederlandse coaches zien, ook over het algemeen. En als Van Persie een grote coach kan worden, ik gun het hem van harte. Oké, boys. Ja, nou, dat waren de voorspellingen. Dan zijn we bij het einde. En dan, ik ga jullie hartelijk bedanken voor jullie tijd en voor jullie inzet. Was weer hartstikke gezellig. Volgende aflevering gaan we terugkomen op deze voorspellingen. Gaan we het misschien ook weer wat hebben over wat transfers. Want ik verwacht dat er vast nog wel geruchten op gaan komen. Er zal vast nog wel genoeg gebeuren. En dan, zien we jullie allemaal volgende week weer. Bedankt voor kijken en luisteren. En ciao! Tot volgende week! Yo!